Limburg heeft tientallen stallen met pluimvee waar miljoenen kippen in zitten. De sector is groot hier en dus ook de onrust als er uitbraak is van de vogelgriep. Nou ja, vanmorgen stond de telefoon rood gloeiend natuurlijk. Ik had gisteravond contact met de pluimveehouder die het betreft. Hij was natuurlijk ook heel erg aangedaan. En de eerste gedachten gaan natuurlijk ook uit naar die pluimveehouder met zijn gezin, met de ellende waar hij nu in zit. Maar de pluimveehouders uit de regio die bellen mij ook van wat mag wel, wat mag niet. Dus dat is ook logisch. Hier gaat het mis, in Hekendorp, vlakbij Gouda. Hier wordt een variant van vogelgriep gevonden die erg besmettelijk is voor mensen. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit is al begonnen met het ruimen van meer dan 100.000 kippen. Dat gebeurt door middel van gas. Er zijn achter mij bedrijven bezig met het plaatsen van de gas en de gasslangen. En als het dadelijk gereed is, dan zal het gas in de stal gepompt worden. Gaat met CO2, hè? Ja, klopt. Strenge maatregelen vanwege de uitbraak van vogelgriep. De komende 3 dagen mag er geen kip, ei, mest of strooisel de stal uit en zijn de boerderijen verboden terrein voor bezoekers. We zijn oplettend, we zijn in controle. We doen er alles aan om het virus binnen de perken te houden. Daarom, ik loop nog in deze kleding, maar als ik dadelijk de stallen inga ben ik nog verder beschermd. Zodat we de kans op verdere verspreiding en ook besmetting zo klein mogelijk houden. De laatste keer dat deze besmettelijke variant opdook was in 2003. Toen overleed een Brabantse dierenarts en werden ruim 30 miljoen dieren geruimd. De sector is daarom nu erg voorzichtig en wil uitbreiding voorkomen. Het is altijd zorgwekkend als een variant, als het een zoonose is, zoals wij dat noemen. Hè? Een ziekte die van de dier op het mens kan overgaan. Maar dat risico speelt zich vooral af voor de mensen die zich met de dieren bezighouden, die ermee in aanraking komen. Dus zij moeten extra voorzorgsmaatregelen treffen. Voor de rest denk ik dat de volksgezondheid heel weinig gevaar loopt met dit virus. Morgen vroeg is er een bijeenkomst van het landelijk crisisteam met Erik Hubers namens de pluimveehouderij.